Wat doe je, Mjoerd? Wat zei je? Jongen. En wat zie je hem jongen dan? Op deze lijn. Oké. Als je letter grut bent, dan riest je op deze grutte dik. Zie je dat al een beetje voor die? Nee. Nee? Waarom net? Weet ik hè. Nee. Zie je diezelfde al letter op riet? Nou ja, wel mijn motor hoor ja. Mijn motor was erin Een rijden. hele snelle motor. Als je letter 18 bent en die riet bewees haast, zie je diezelfde al over deze centrale as rijden? Oh, tuurlijk. Wat vind je vandaag? Is het mooi weer? Wij zijn natuurlijk heel blij dat het dit C-worm is. En geen alcohol. Dus ja, dan weet u dat vast. Als jouwbaans tot ziens in de tent voor deel 2. Dank u wel. Op deze manier dubbelbaas is natuurlijk ideaal en de trosstroming natuurlijk volle bed. Hoe ben je ook belutsen bij de centrale as? Ja, we zijn er vlakbij. En u sprak aan Berdersen, die gaat hier op school, in Burgum. En daarom binnen wij hier nog een jongen aan mij zo'n krijgt en die brengt de gebeuren. Die is erbij. Ja. Het zo lang striederage geweest over die dik. Het zins, was, de economische aspecten waren erbij hellen. Maar ook de oerlijst. Hoe zorg je notie in deze dag aan? Ah, dat praten we daar. Ik ben blij dat het hier is. Want hier bij wij zelf in Burgum. Dus dat is technofelijke voor u. Het volle minder verkeerd trottoir. Je kunt hier de oerstekker, dat staat wel van die dikke wat al hier. Dus ik ben er hartstikke blij bij.